De winkels op Snijn-Iepen. In Doutimerdiel komt die mogelijkheid in een stik dichterbij. De gemeenteraad stemde kwartlien in met een moosje voor behind de Snijns-Iepenstelling van tolvoeren A. Een onderwerp dat flink wat discussie losmaken onder raadsleden, inwoners en ondernemers. Met stiepen van onder oren sociaal links, gemeentebelangen, FNP en het CDA werd de moosje oornaam. Al wie lang net elke nier het ermee is. Een van de voorstanders is raadslid Joran Jager en hij is hier om zijn visie te teljachten. Welkom. Goedemiddag. Waarom vond je het belangrijk om voor deze behind the Snijns-Iepenstelling te stemmen? Nou ja, er zit natuurlijk al een beetje een verhaal om vooral. In mei is de ChristenUnie uit de coalitie stappen. Voordat je het stien coalitieakkoord, wie beginnen net mee bezig. Nou, dat duurt de politieke ruimte om te zeggen wie wordt er nou echt dus met de meesten en met de partijen hoe van wat vinden we er nou van? Vinden we dat het tijd wordt om het wat te doen, om het net te doen? En dan hebben we een harkzithormandje, daar kwamen aardig wat meesten op aan. De tiertjes hebben we mooi in zin, hebben we het echt besprutsen, hebben we er een goed debat over gehad. Nou ja, en daar is uitkwam dat de meerderheid van de RIE vindt dat het tijd is om het nou te doen. Om daar nou een riedsvoorstel voor op te stellen. En nou ja, daar ben we nou. Daar moeten we nou even op wachten. En wat joeg van jou de terugslag? Nou, ik denk dat het vooral bij u is echt ziek in weer van wat is een reden om het net te doen. Als je bijvoorbeeld op Sneens naar de Jumbo in Dokkum gaat, dan komt de helft van dan behoud zien en dan maar als volksvertegenwoordiger wordt denken van misschien is het tijd dat we hier echt wat mee doen. Daar komt bij dat een heel soort mensen wat ik uit Jim aan kaarten kwam. Het wordt tijd vinden dat het nou kan in deze gemeente. We zijn de enige gemeente in Friesland die bij de winkels op Sneens nog dicht binnen. Dat winnen voor u is wel alle jaren om te zeggen wie wordt er hoe en wie ben er ik voor. Ja, maar dan komt natuurlijk ook de zorg van de Lietse ondernemers. Zij vielen hun misschien ook wel een beetje onder druk viel als de gruttere winkelsketens hier beginnen, maar zij dan ook. Ja, dat begreep ik heel goed. Dus elke actie had natuurlijk ook een reactie. En aan de andere kant, als je just naar alle oorgemeenten in Friesland, daar ben ik nog gewoon Lietse ondernemers. In heel Nederland, het grote deel binnen winkels op Sneens hier, maar daar bestaan echt nog alle jaar Lietse ondernemers. Dus ik snap aan de ene kant de druk, aan de andere kant just ook voor winkels die er net voor kiezen. Die bestaan echt nog gewoon. Dus ik denk dat het echt gewoon misschien wat angst is voor het onbekende en dat het gewoon dat ze direct even nog wennen maken van wat is nou de situatie. En dat vanzelf wel goed komt. Maar kunnen ondernemers er echt voor kiezen om te zeggen van, nou ja, het spijt me zeer, maar ik ging er waarschijnlijk net meer mee verdienen. En ik vanuit een christelijke visie wil ik echt net Iepen op Snijn. Is die mogelijkheid er dan wel? Nou, dat is het grote verschil van de situatie van nou en zoals die aan gaat ontstaan. Nou is het meestal niks, maar het is echt bij wet verbinden dat je op Snijns Iepen gaat. Dat verhoort nou aan dat er net verplicht wordt dat je Iepen gaat, maar dat je gewoon zelf die kar haast. Wie je net boas naar de winkel sturen van je maat Iepen, absoluut net. Maar nou, mijn ondernemer die dat echt graag wordt, die denkt van nou, ik wil op Sneens graag werkje, misschien op maandje dicht. Dat die keuze er nou is. Ja, en de stemming in de riet wie behoorlijk verdeeld. Hoe ga je om in de verschillen van mening? Wie het een roezige jongen? Nou, ik denk dat we heel eerlijk met elkaar sprutsen hebben. Ja, echt wel debat nou dat het er vurig rond ging en dat het echt net altijd even leuk weer. Nou, dit weer gewoon inhoudelijk echt een goed debat. We hebben van mening wisselen gewoon. De stemming weer uiteindelijk 12-4. Dus wat dat betreft weer er echt een roemer meerderheid wel voor. En ja, we gaan altijd gewoon een gesprek met iedereen aan. Met inwoners, maar ook met collega-raadsleden. En dus je wat mogelijk is. Daarin hebben we rekening gehouden met wel de christelijke gedeelte van onze inwoners. Dat is een tolvervoeren, pas vanuit tolvervoeren met de winkels Iepen. Dan kan mensen dat ze willen, de Mianers nog in alle reis naar de kerken. En dan de midjes van de mensen die toch even een badskip dan willen. Die kennen de midjes en de jongens daar net aan. Ja, en in jouw eigen partij, wie daar ook een verschil van mening? Ja en nee. Eigenlijk iedereen weer er wel vaart dat we nog voor dit vaststel zullen stemmen. Het enige waar we het wel gaan is inderdaad die wat Lietse ondernemers. We hebben eigenlijk een soort ondernemers in de partij en die zijn echt ja, er binnen echt collega's van u op Chin die binnen echt bang voor en daar hebben we wel van hoe kunnen we daarmee omgaan. Ja, en laatste vraag, wat hoop je dat het effect wezen zal van deze maatregeling? Heeft voor zowel de inwoners als de ondernemers van Doutimerdiel? Of nou, het is Friesland? Ja, dat is aan de ene kant een heel goede vraag. Ik denk dat het effect, ik hoop dat het effect is dat mensen nou net meer naar een andere gemeente op Sneens hoeven te rijden om daar naar de winkel te gaan.
Ik hoop dat winkels, supermarkten zoals een Albert Heijn net meer duizenden euro's om speelveld hoeven te smieten. Omdat ze dat op snee net kwijt kennen. En ik hoop gewoon dat mensen leer binnen dat ze nou op snee een lekker warm broodje keer weer kennen. Ja. Fractievoorzitter Joran Jager, dank voor je toelichting. Geen probleem. Bedankt voor de uitnodiging. We zullen zien hoe het verder gaat. Ja. Dank u wel.